chorizo, Santa María, Tex-Mex, Shakira, Nacho, salsa, sombrero, gato negro, mojito, Old del Paso, Madrid, Chihuahua, Adelén, por favor, bailando. Guacamole, jalapeño, Salva Hayek, Ricky Martin, bacalao, muy bueno, mariachi, gasolina, calamari, muchas gracias, Macarena, mi amigo. Hey, wat is het voor een geur? Ja, kom. Zo, de bekering van het voedselgeur komt van de kwaliteit van de speciale winkels en de sfeer van de café en restaurant. Er is ook de achtergrond van de oude cafés en het bijzonder klimaat van de stijlstraatjes rond de grote markt Slingerbroek. Er zijn altijd activiteiten in het huis. Openbaar drinken, handelaren verzamelen zich om een original animatie te bieden. De meeste winkels openen van 9 uur tot 18 uur en kitsen zijn voortdurend in de winkelstraat om u te helpen tijdens uw bezoek van het centrum. Het park dichtbij de Saint-Vaudru collegiaal is ideaal om in de zon te ontspannen. De fontein is mooi en de stoelen zijn taarlijk. Naast het voetgangers kunt u op het gazon eten en een aangename namiddag hebben. Dit park is vooral bekend voor zijn verklaringen van licht en als een meest romantieke plaatsen en bergen. Costa, señorita! Vaudru van Bergen werd geboren in 620 en overleed op 9 april 687 in Bergen, waarvan ze de beschermvrouw is. Bekend in het Nederlands als Sint Walgertrudis is ze ook de patroon heilige van de stad Antwerpen. Herentals, waar de enorme belangrijkste kerk, Sint Walgertrudiskerk, is vernoemd. Ze wordt op 9 april gevierd, maar ze wordt ook op 3 februari gevierd. De Sint Walgertrudiskerk werd gesticht in memoriam van Vaudru en deze kerk is nu een bouwwerk van Bergen. Het Duesberg Museum is een pittoreske plaats. Het ligt tegenover de Saint-Vaudru collegiaal. Het is geen museum van een decoratiekunsten die een multicultureel verschijnen, humanist en educatie. Er is een prestigieus en uniek klokcollectie in de wereld, maar ook prachtig porselein, wereldlijk goedsmensen, zeldzaam juwelen en andere merkwaardige objecten. Deze museum is een plek die 3 keer 2 Michelin sterren heeft gekregen. Het is een belangrijk museum van Bergen. Het station van Bergen is een zeer drukke plaats die een enorme verkeer heeft. Het is een van de grootste in de regio. Het station heeft een groot aantal spoorlijnen van treinen, maar ook bussen intramuros. De sloop van het gebouw begon op de 25 maart 2030 en zal vervangen worden door een nieuw station ontworpen door de architect Santiago Calatrava. Ondertussen en reiziger gebruiken een tijdelijk station en de lijnen die beschikbaar zijn. Hummels biedt de mogelijkheid voor studenten om universitaire residentie te verblijven. Ze worden in de stad gevestigd
en dichtbij waar de lessen worden gegeven. In totaal heeft de Universiteit van Bergen 571 behuizingen. EFFECT, jet setting on a daily basis. David F, man, don't stop. David, don't stop. We can rock it till the city takes off. Mr. Captain, yeah, I'm an ace pilot, yeah. I wanna spin my wings and fly. To all my people in coach, yeah. And to my first class folks, yeah. We'll show you how to spin the sky. Gelegen op de Winston Churchill Boulevard, de gevangenis werd gebouwd in 1870 voor mannen en vrouwen en er is ook een psychiatrisch vleugel voor mannen. Op 10 juli 1873, in een Brussels hotel, Verlaine vuurde 2 revolverkogels op Rimbaud. Op 8 augustus werd de dichter tot 2 jaar gevangenis veroordeeld. Hij begon zijn straf in Brussel en in oktober overgebracht naar de gevangenis van Bergen. Paul Verlaine is gevangen tussen 25 oktober 1873 en 16 januari 1875 in teksten onder de titel Cellulaire. Maar hij stapt het idee, de gedichten zijn voornamelijk verspreid in 3 collecties. Wijsheid, in en een keer, een parallel. Bergen speelt in het poëtische en morele leven van Verlaine een onzijdige rol. Het was in zijn cel dat hij schreef het gedicht Verkeerde Indruk. Hey, close attention, 'cause I'm ready to let you know what I'm all about, child. I got that style that you come to love. And I'ma stay fly till the day I die, spitting fresh to death from above. Get it, David F, man, you don't stop. David. Grand Pré is een commerciaal centrum dichtbij het historisch centrum van Bergen. Dit commerciaal centrum heeft een winkelgalerij die 70 winkels, 8 restaurants en een commerciaal hypermarkt host. Het Carrefour Hypermarkt is de grootste en meest modern in België. Het is een unieke architecturaal ruimte. De grote markt van Bergen is het centrale plein van het historieke centrum. Deze markt is gelegen nabij het klokkentoren en in de buurt van het voetganger. Op het plein vinden we het stadhuis evenals het theater. Er is ook beeldje in de vorm van een aap gelegen op voorgevel. Van het stadhuis veel belangrijke mensen zoals koningin Paula als Spanish royalty, minister en ambassadeur waren stop door reis in Bergen. De legende van de aap die Lucky is uitgevonden door Paul Euckpen. Dit wie de aap heeft streelt. Is gelukt gegarandeerd gedurende ten minste een jaar. Elke jaar is er een bestrijd lumessen tijdens een folkloriek feest. Dit is de legendaire strijd van Saint-Georges tegen draak dat ieder jaar wordt gegeven op het plein. Museum voor Schone Kunsten
dient ieder jaar tijdelijke tentoonstellingen. Bijvoorbeeld, een kunstenaar en artistieke beweging of een thema. Niet te vergeten, de kunstenaar van de vaste collectie van het museum. De kunstenaar Vincent van Gogh wordt met zijn tentoonstelling geëerd om Bergen 2013 te vieren. And it fills me up, and it starts to shine, and I see it burn when you bring me sunlight. Is it all you need to feel this heat, to feel like everything's all that you need? Is it all too much? Did you get enough? Does it set on fire?